De in Maastricht wonende Kiki Bakker, coach van politici en hoge ambtenaren, heeft de Vrouw in de Media Award 2023 voor Limburg gewonnen. De prijs is in het leven geroepen om aandacht te vragen voor het feit dat vrouwen nog altijd ondervertegenwoordigd zijn op de diverse mediakanalen. Bakker kreeg de award omdat ze in de media aandacht vraagt voor een vaak niet onderkend vraagstuk. Hoe hou je jezelf in een politieke of hoogambtelijke omgeving op een gezonde manier staande? Iedereen kan de politiek en iedereen kan raadslid of wethouder worden. Maar dat betekent ook dat er heel veel op je afkomt zonder dat je eigenlijk hebt wat je precies moet doen. Social media, persvragen, hele moeilijke besluitvorming, processen in de raad. Dat is hartstikke ingewikkeld en daar komt heel veel op je af. En dat is voor heel veel mensen heel veel stress. En wat doe je dan als coach? Ik begeleid mensen om hen te helpen. Hoe ga je met stress om? Wat doe je als je onder druk staat? Wat doe je als je heel boos wordt in een vergadering? Hoe zorg je dat je beslissingen nog op een heldere manier neemt? Als coach van bijvoorbeeld raadsleden, colleges van burgemeester en wethouders, weet de winnares van de Vrouw in de Media Award Limburg maar al te goed welke problemen vrouwen ervaren in een mannenwereld. Ja, de politiek is nog wel traditioneel een mannenwereld. Bijvoorbeeld hier in Limburg is nog zo'n ruim 30% van de raadsleden vrouw. Dat is echt de minderheid. Dus het is soms best wel knokken voor de vrouwen in de gemeenteraad of in de lokale politiek. Ervaar jij zelf als vrouw uitdagingen daarbij bij het uitvoeren van je werk daardoor? Omdat er zoveel mannen te coachen zijn? Nee, ik coach ook mannen. Dat vind ik altijd heel leuk. Want je ziet juist dat ook een nieuwe generatie politiek leiders, ook mannen, zeggen van hey, met een beetje coaching, met een beetje ondersteuning, kan ik het wel aan en dan kan ik juist betere besluiten nemen. Volgens de coach is het hoe dan ook belangrijk dat vrouwen zich meer laten zien in de media. Zelf doet ze daar ook moeite voor. Ik heb een aantal opinieartikelen geschreven. Dus dan schrijf je zelf een stuk dat je naar de krant stuurt. Dat is geplaatst. En ik heb een radio-interview en ook een interview in de Limburger. En af en toe dan denk ik, hey, dit is een onderwerp waar ik veel over weet. En dan stuur ik een bericht of een e-mail naar de journalist met de opmerking, hier weet ik wat vanaf. Dus als je me wat wil vragen, ben ik bereikbaar. Gewoon zelf proactief. Ja, precies. Ambitie genoeg en dat geldt ook voor deze race. Nu ben ik meteen ook genomineerd voor de landelijke award. Ergens begin maart loopt die stemming af. Dus je kunt nog stemmen om de Limburgse vertegenwoordiging landelijk te laten winnen.